weer die in mijn vak halen kan als je een stamsketen mag maken voor een nieuwe burgemeester. We willen het een naamsketen maken van de bevolking van de nieuwe gemeente. Door de oproepen via de sociale mediakanalen. Ja, wij hadden niet verwacht dat er zoveel snel wordt ingeleid. Deze geboren maandagochtend zit het op de bank. De vuilnisauto komt voorbij met het mooie nieuwe logo van de nieuw gevormde gemeente erop. En poef, dat was het eerste idee.